Dus nu pak ik mezelf weer van de grond, zet ik één stap vooruit, daarna de volgende en misschien doe ik wel een stap terug. Of misschien wel twee omdat ik bang ben. Maar daarna ga ik de angst weer aan en ren ik drie stappen naar voren. Dat waar ik blij van word omarmend en uiteindelijk het leven leiden wat bij mij past. Ik heb nu een beeld, maar of dat werkelijk het leven is wat bij mij hoort, weet ik niet. Ik moet en zal vertrouwen dat het komt zoals het hoort en dat het gaat zoals het is. Meer is niet van belang, meer is niet noodzakelijk om te weten. Het zal de boel alleen blokkeren. Het is als zand proberen vast te houden in je hand. Hoe harder je knijpt, het zand vliegt er aan alle kanten uit. Het leven is niet te sturen, niet te grijpen, niet te vatten. Je zal het moeten doorstaan, doorgaan, doorleven. Dit zeg ik voornamelijk tegen mezelf. Doe dat met alles wat je in huis hebt. Doe het niet voor minder. Jij bent het hele paradijs waard. Waarom niet? Waarom een ander wel en jij niet? Juist, jij. Iedereen is gelijk en iedereen heeft hetzelfde geluk. Het is een kwestie van of je goed kijkt. Ben je bereid het geluk te zien als het voor je neus staat? Of zijn het je angsten die voor je geluk gaan staan? Dans met het leven, omarm het, accepteer de pijn. Soms moet je groeien en is het leven minder leuk, maar nog erger is als je tegen de stroom inzwemt. Ga mee, geef je over en de toekomst is van jou. Precies zoals deze bij je past en hoort. Leef voor jezelf en niet voor iemand anders. Jouw leven is te kort om uit te stellen. Om niet te doen wat je echt wilt. Ga voor je idealen, jouw waarheden. Dat is jouw weg. Je kan jezelf niet met een ander vergelijken. Jij bent jij en ik ben ik. En samen dansen op deze aardbol. Soms in complete verwarring en machteloosheid. Maar we zullen elkaar vinden. We zijn één brok liefde. En als we blijven delen, dan komen we samen verder. Jij en ik.